Hi, mijn naam is Nikita en vandaag ga ik mijn verhaal met jullie delen. Op een jonge leeftijd was ik in een gebroken familie, zou ik zeggen. Mijn moeder en vader hadden veel ruzies en dat veroorzaakte dat ik veel naar de buren ging om gewoon een beetje rust te hebben thuis. Dat gebeurde maanden dat mijn ouders niet goed met elkaar kunnen communiceren, want mijn vader was vaak niet thuis en mijn moeder voelde altijd alleen daardoor. Dus een paar maanden daarna gingen we verhuizen, ik, mijn moeder en mijn zussen. En we gingen daar wonen en het was voor een bepaald moment was het leuk. Het was alleen ons. Toen mijn moeder had iemand leren kennen. Toen zij had iemand leren kennen, gingen wij met ons gezin daar naartoe bij haar vriend. En in het begin was het leuk, want ik had 2 nieuwe familieleden gekregen, waardoor het huishouden was groter geworden. Maar na maanden begon de vriend te drinken en de aandacht van mijn moeder ging een beetje weg van mij, waardoor de situatie begon erger te worden. Mijn nieuwe familieleden thuis begon een beetje rebels te worden en al de aandacht dat mijn moeder aan mij zou geven begon daar naartoe te gaan. Wat een beetje haar in de war gebracht, zou ik zeggen. En dat had mij verdrietig gemaakt, zou ik zeggen. Maar ik begon ook de aandacht buiten te gaan zoeken, want ik vond het niet thuis en ik wilde ook mijn moeder niet storen, zeg maar. Dat kwam in mijn hoofd, haar niet te storen, want ze heeft al veel meegemaakt en ze is al met haar dingen bezig, dus ik ging buiten mijn aandacht zoeken. Ik had vrienden leren kennen in de buurt en ze waren heel veel ouder dan mij. Maar ik vond het niet zo erg, want ik heb nieuwe vrienden gevonden en dat was voor mij genoeg. Niemand die naar mij zou luisteren, niemand die zou mij zou willen luisteren en mij willen begrijpen. Dus ik ging buiten toe. Ik had veel meegemaakt, veel in aanmerking gekomen met drinken, met bepaalde verslavingen. En zelfs ben ik in aanmerking gekomen met pornografie. En buiten had ik dat alles gevonden en ook al wist ik dat het fout was, ik wilde toch mijn leegte vullen, want ik vond het niet thuis. En nu dat ik het buiten vond en ik zag dat de dingen beginnen niet goed te worden, ik wilde dat niet verliezen. Dus ik had dat gehouden, zeg maar. Ik had mijn normen, zeg maar, aan de kant gezet om gewoon buiten te blijven met mijn vrienden, zodat zij mij niet zouden loslaten. Dus ik had dat voor jaren meegedragen. Maar toch tegelijkertijd was ik thuis en probeerde alles goed te doen. Probeerde dat alles goed met mij gaat, terwijl niemand wist echt hoe ik voelde van binnen. Daarnaast was ik nog steeds op school. Ik probeerde mijn best te doen. Ook al thuis was het niet zo comfortabel om te wonen. Uiteindelijk ben ik geslaagd van de middelbare en ik had de gelegenheid om te studeren. Ging ik alleen, want de vrienden dat ik had was of eerst weggegaan of blijven zitten, waardoor ik alleen moest gaan. Toen ik ging ik doelloos, zou ik zeggen, want het was een soort routine om verder te gaan studeren. En ik had eigenlijk geen doel om te gaan verder studeren. Het was gewoon, ik moet het gaan doen. Ik had weer nieuwe vrienden gemaakt, een nieuwe vriendengroep, dat ik afhankelijk werd van hen. Ik werd afhankelijk van de manier hoe zij dingen deed of om niet alleen te blijven. Want zodra ik alleen ben, voel ik de leegte gelijk. Het is echt iets met mij en dat wil ik niet voelen. Daarom moest ik altijd met mensen blijven, zodat ik niet alleen zou voelen en alleen met mijn gedachten zou blijven. Dus ik ging met hun door tot het moment dat wij uitgenodigd werd om naar de UKGR te komen. En tot
tot de tijd dat ik uitgenodigd werd. Ik kwam omdat mijn vrienden ging, dus ik moest ook gaan, zou ik zeggen. En er waren maanden dat ik kwam alleen om de stoel te verwarmen, zou ik zeggen. En niet luisteren naar wat er gepredikt werd. En er was een dag dat ik had besloten om gewoon te luisteren, niet afgeleid te worden. En op dat dag begreep ik wat er werd gezegd. En ik probeerde te vergelijken wat met mij is aan de hand. Dus wat ik hoorde, als ik het kon vergelijken met mijn leven, ik had dat niet. En ik was echt gesloten toen ik daar kwam. Want ik droeg mijn geheim van mijn verslaving van pornografie, dat droeg ik. Dus ik wist hoe ik moest praten, zodat mensen niet te diep zouden gaan met mij. En door de tijd ging ik een beetje openen, want ik werd nieuwsgierig over wat er werd gepredikt en ik wilde dat ook hebben in mijn leven. Dus een hoogtepunt in mijn leven was toen ik begon te strijden tegen mijn verslaving van pornografie. Ik begon opstandig te worden tegen mijn verslaving. Ik begon gebedskettingen te volgen. Ik begon mijn geloof echt te gebruiken om bevrijd te worden. En er kwam een punt dat ik viel in mijn strijd. En na dat moment was mijn opstand heel groot. Ik begon meer serieus te worden en meer vastbesloten om dat nooit meer te doen. Ik begon meer naar de kerk te komen. Ik begon meer mijn geloof extra te doen wat ik niet zouden doen of wilde doen om echt tegen mezelf te strijden. En door actief te zijn in de JVO, dat is een jongerengroep, dat is een onderdeel van de UKGR, begon ik mezelf te analyseren. Toen ik daar kwam was ik leeg, was ik gesloten, had ik minderwaardigheidscomplexen. En als ik mezelf ging analyseren en vergelijken met niet vergelijken met de jongeren, maar wat hun straalde had ik niet. En ik probeerde jaren dat na te doen en het lukte niet. En toen ik daar kwam, ik had begrepen dat het is van binnenuit, niet van buitenin. En dat probeerde ik altijd om mijn omgeving te vinden, de blijdschap en de vrede. Terwijl ik moest het van binnen oplossen. Wat ik moest doen om dat op te lossen was realiseren. Want vaak vermijdde ik mijn problemen. Ik wilde alles aan de kant zetten en verder gaan zonder mijn problemen op te lossen. Zonder mezelf te analyseren waarom ik zo deed, waarom reageerde ik zo, waarom ben ik zo gesloten. En door middel van de tijd had ik terug moeten kijken in mezelf. Over de omgeving dat werd opgegroeid. En dat te accepteren en verder te gaan. En niet mezelf continu de schuld geven waarom alles werd zo gedaan in mijn leven. Maar meer accepteren en mezelf vergeven en verder gaan. Dus door middel van mezelf te analyseren en mezelf vergeven. En ook met de adviezen dat werd gegeven. Ik probeerde niet meer naar achter te kijken en meer naar voren te kijken. Meer naar de doelen dat ik wil bereiken. In mijn proces begon ik niet meer afhankelijk te worden van de vriendinnen om mij heen. En meer zelfstandig beginnen met denken, manier van doen en waarom wil ik dingen doen. Mezelf meer te analyseren en te begrijpen. En niet meer volgen wat de anderen doen. Door middel van de jeugdgroep had ik dat ook gedaan door met positieve boodschappen, adviezen. Ik had alles genomen en niet alleen luisteren, maar ook praktiseren. Elke boodschap, elke positief woord begon ik te praktiseren. En vandaag de dag ben ik blij, ben ik gelukkig. Ik heb een betere communicatie met mijn moeder. Ik ga een beter omgaan met vrienden. Ik heb nu een ware vriendschap gekregen. Ik ben nu afgestudeerd. Gaat nu beter met mij. Ik ben niet meer
Ik ben niet meer afhankelijk van mensen, meningen. Ik heb nu meer de zekerheid binnen mezelf en dat niet meer te zoeken buitenaf. Dus dat heb ik in mezelf gevonden en ja, vandaag ben ik een totaal ander persoon.